Hield iets meer heel gewone vogels komen in de gevarenzone en worden bedriegen met uitsterren. Nou, de skriers en de hoesmosk dreigen nou ook al de liep, de stroomliep, de protter en het wetterhintje op de rode list van vogels te komen die er mogelijk juist net meer binnen. Daardoor blikken uit een waarschuwingslist die geesteld is door de vogelbescherming in gewerking met Sofon, een organisatie voor vogelobservatie. Natuurwetenschappers maken haar botzwargen hoe de nieuwe gegevens. De protter en de leep, dat vinden wij al hier heel gewone soorten. En als je daar nou ook al problemen mee begint te krijgen, dat die achteruit gaan, ja, dan denk je, wat is er aan de hand hier in de natuur? Menselijk handelen en het milieu binnen twee factoren die het invloed hebben op de vogelstam, dat is wel bekend. Maar de oorzaak waarom het minget met bepaalde vogels is net altijd lieke makkelijk aan te wijzen. Voor onze gereidevogels weten we dat heel goed dat het te krijgen heeft met het langebroek, het gangbare boerenlangebroek. Wat heel logisch is dat boeren dat doen, maar met vogels het heel moeilijk mee hebben. Maar er zijn nog andere soorten, daar taasten we eigenlijk in het zuster, dan weten we net goed hoe dat komt. Sofon en de vogelbescherming hebben de list die de kleur oranje kregen had, geerstald om jij in beeld te krijgen maar wat voor vogels het misdriegen te gaan. Zo hoop je dat er in dat stadium nog wat te doen is, maar makkelijk zal het net worden. Van een aantal soorten weten we waar het van komt. Kunnen we wat doen? Kunnen we ervoor zorgen dat er meer voedsel in de Waadzee zit? Of dan kunnen we ervoor zorgen dat er oudere bosken komen? Of we kunnen zorgen dat er meer, wat letter meer in het land komt? Maar er ben ik een aantal soorten. Daar hebben we echt meer gegevens van nodig. En onderzoek van hoe het in elkaar zit.